De schout en zijn rakkers, zeg maar de politie van de stad Antwerpen, vragen uw aandacht voor het volgende. Afgelopen dinsdag rond 11 uur is de stad Antwerpen belegerd door de legers van een zekere Philips II, werkzaam als koning van Spanje en tevens woonachtig al daar. Wij hebben een signalement van de vermoedelijke dader. Hij is 1,67 meter lang, donker haar, gemene blik in de ogen, behangen met juwelen en insignes. Hier zien wij de verdachte op een bewakingsschilderij. De verdachte is streng katholiek en zeer agressief. Hij houdt van bidden en veldslagen, geholpen door de hertog van Parma. Een krijgsheer met een dominante blik in de ogen. Hier zien wij hem op een bewakingsschilderij. Beiden zijn vuurwapengevaarlijk en in bezit van een sterk leger. Heeft u een van deze heren gezien? Stuur ons dan zo snel mogelijk een postduif. De beloning voor de gouden tip is 10.000 gulden. Dit was een mededeling van de schout en zijn rakkers, zeg maar de politie. Oh, shit.